wil ook wat. Dat heeft de organisatie van de Nederlandse clubkampioenschappen teamzeilen behoorlijk goed in de oren geknoopt. Alsof je een schilderij hebt opgehangen, zo mooi ligt Rotterdam hier voor ons. Dit is trouwens Carmen. Ze is vandaag geen kampioen geworden op de zeilboot. Maar ze zou een aardige kans maken om Nederlands kampioen lekker koken te worden. Wat heeft u gekookt dan? Sancocho. En wat is dat precies? Dat is een mengsel van verschillende groenten, kan je zeggen. Maar het is net als aardappel, cassave, banaan en pampoen erin. Lekker soepie hoor. Maar ja, wat heeft die sancocho met zeilen te maken, hoor ik je al denken. Nou, als je lange tijd buiten in deze lage temperaturen jezelf inspant, verbrand je natuurlijk wel wat calorieën. Ja, wij mensen vullen dat weer aan door een hapje te eten. Nou had de organisatie ervoor kunnen kiezen een cateringbedrijf in te huren, maar besloot bewoners van omliggende buurten te vragen in hun eigen keuken aan de slag te gaan. Al die zeilers die komen over het algemeen uit een andere omgeving en die rijden hier en die zien die dijk en die zien hier wel woningen. Die hebben geen idee wat zich aan de andere kant afspeelt. Wij wilden heel graag dat mengt, dat we wat voor de buurt terug kunnen doen. Want wij maken hier al 10 jaar gebruik van. Als beloning voor het koken mogen de koks en kokkinnen een rondje meevaren op de zeilboot. Daarvoor moet wel midden op de Maashaven overgestapt worden van een motorbootje naar de zeilboot. Nee joh, ik vind het niet eng. Ik woon in Rotterdam. Oh, u bent gewend aan de Maas? Ja, wel. Ja. Ja, als u er nu toch invalt, zal het wel koud zijn hoor. Ja, dat wel. Maar ja, dat gaat over. We worden zo opgepikt. Ça ne tient pas debout. Le ciel coule sur mes mains. Ça ne tient pas debout. Sous mes pieds, le ciel revient. Als het rondje varen erop zit, is het tijd om het dakterras aan de zuidkant van de haven op te zoeken. Tijd voor de sancocho. Het soepje uit het geboorteland van Carmen. En dat is de Dominicaanse Republiek. Om anderen te laten proeven van mijn land, vind ik echt spannend. Denkt u dat die zeilers hier dat lekker gaan vinden? Of denk je dat die meer van de boerenkool en de zuurkool zijn? Nee, ze gaan het echt lekker vinden. U heeft er heel veel liefde in gestopt. Jawel. Wow, soko, soko! Nee, sancocho. Bijna hetzelfde. Hoe smaakt dat nou? Ja, geweldig. Dit is van Expeditie Robinson, dat is cassave, heb ik net gehoord, hè?